Wat gaat er gebeuren? Nou, we gaan mijn mem verrassen. Die het doet haar laatste werkdag. Die heeft 21 hier in de kraam zitten. Ze werken toevallig bij mijn zus, die heeft een baby gekregen. En we zullen haar verrassen dat ze de laatste dag had. En waar zitten er al in dit verrassingsteam? Dit is Faikje, een oud collega. Dit is Yvonne, een collega. Dit is Tineke, een oud collega waar ze vroeger maar starten is. Nou, mijn man rent, Benny. Mijn huidrentje, die zou de taart brengen, Saganaat. En er rent nog een collega en dat is Sjoerdje. Wat goed is, ze weet van niks. Als het goed is, weet ze van niks. Nee, daar gaan we vanuit. Nou, dan gaan we hier, vierde stoel. Verrassing! Ik heb niet daar. Ik ging die al bellen. Nou, wat leuk. Naam je net op. Nee, nou. Oh, wat stukje mooi. Kom maar in. Schitterend. Oh, hier is een vakantie. Daar is Billy. Ik ben aardig. Mijn laatste gezin bij Trudy en Jelle. Wat leuk. En met hem. Je ziet nek in het complot. Ja, absoluut. Wij zitten in het complot. Ja, ik ben helemaal nog zenuwachtig. Met mijn pols en die zei, nou deze is net te meten. Dus dacht ik al, je moest eens weten hoe zenuwachtig ik hier ben. Dus verschrikkelijk. Maar ja, wij wisten niet hoe of van, ja. Want hoe hing je het nou correct afpraat? Nou, wij gingen het afpraten dat iedereen bij Leni, mijn zus, dan verzameld is zo. En dan, die zou me appen, had iedereen er weer. En dan zouden wij Titia in het complot, die zou je dan wachten. En dan moest mem de doorriepen dan. Dus het wie al je via de WhatsApp hebben we elkaar al een beetje op de hicht houden. Maar het is lachen, wat zie je niks erop. Nee, hartstikke mooi. Nee. Ja, prachtig. Gewoon. Hoe leuk is het nou dat ze zoveel moeite voor jou DNA op je laatste Ik vind het werkdag? gewoon helemaal bijzonder. Ik vond het vanmorgen al bijzonder dat ik zie dat de bus net op het plak stier en dat ik dichterbij kwam dat de pop in de tuin stier en een hele, hele tekst en het mooie spandoek. Ik denk, jee, het schrik op waar ik 50, toen weet ik niet dat ik het vond. Ik hier van het werk de jaren kregen dat er mensen ik bij ons ophouden moesten. En toen heb ik onjongen van, nou, dat ik eventueel wel stapje wil. Maar dan net eerder dan per 1 mei, want uw dochter Trudy die zou bevallen van het tweede bandje. En toen heb ik onjongen, dan wil ik dat graag als laatste gezin. Dus nou, en dat vond de organisatie prima. Dus bij deze ik mijn laatste gezin. En nou, dat het bij eigen is, nou, dat liep me geweldig. Nou, mensen eens even zien wie je rode binnen van hebben. Ja, schitterend. Ik was een jongetje van 5 jaar, dan ging ik naar mijn buurman kijken met voetbal. Ik doe hier van alles en ik ben hier zaterdag en zondags bij de jeugd en zaterdag bij de senioren. Ik maak de velden hier in orde en zo, alles klaar. Ik zet de doeltjes klaar. Ik ruim de cornervlagen op en alles. Ik ben Hagen Tichelaar, ik ben oud, 69 jaar. Kom maar binnen hoor. Ik kom nu in een afdeling met de foto's van de heer Tichelaar. En je hangt allemaal vaantjes en bekers. Ja. Ook oude foto's nog van voetbal en zo. Dan komen we hier in de kamer. Dit is een grote medaillekast. Die was vroeger van VV Hallingen. Die mensen wouden alles weggooien. Maar dat heb ik helemaal meegenomen allemaal naar mijn eigen huis toe. Dit is wel een goed plekje hier. Hè. Ook oude bekers nog allemaal. Nou, dit is mijn andere collectie hier allemaal. Daar staan ook een hele hoop oude foto's van voetbal op. Daar staat mijn vader bij op en zo. Maar had ik dit al eens zo scheur? Het lijkt het wel alsof je in een prijzenkast ben je. Dat woon ik ook. Ik kijk gelukkig naar 2 stoelen waar ik op zitten kan en bij televisie kijken kan. Dat is ook meer dan genoeg, maar wij gaan lopen nog even door. Dit zijn de
oude krantenfoto's van vroeger alle van Hallingen allemaal. En daar staan ook nog zo mooie foto's op. Ik ben ook gek met kaatsen, dat is mijn lust in mijn leven ook. En straks begint de Elfstedentocht weer. Daar ben ik van het jaar 39 jaar bij. En dan na de Heelmse dag hebben we de wandeltocht, zit in verkeerscontrole. En ik heb ook 35 jaar lijnrecht bij de PC geweest. En 25 jaar scheidsrechter bij de KGB geweest. En 45 jaar scheidsrechter bij het voetbal geweest. Ik sliep eerst hierboven. Mijn broer sliep eerst naar beneden. In die slaapkamer wat ik aan die nog weer een hobbykamer van mij had. En toen hoorde ik een keer op een vrijdagavond. De dekens waren uit het bed weg. En toen was hij helemaal vertrokken. Zo meneer. En toen heb ik nog een paar maanden wachten dat de bed er weer was. En dan heb ik een nieuw bed neerzetten. Ben ik daar slapen gaan. Toen ben ik met deze hobbykamer begonnen. Dat was mijn lust in mijn leven. En wij gingen altijd met z'n tweeën naar het sportveld. Toen ik scheidsrechter was, ging hij altijd met mij mee en zo. Hij ging met zaalvoetbal altijd mee. Maar ja, helaas kan dat nu niet meer. Nu moet ik het alleen doen. En dan sjurren jou naar de foto's en dan denk je weer aan de mooie tijden. Ja, dan ging ik weer naar een mooie team. Dan kijk ik af en toe eens in de boom en ja, helemaal jongen. Het was een mooie wedstrijd, maar ja, helaas kon ik het niet bekijken.